we weer. En we gaan naar de volgende les. De vervolgles van het werkwoord zijn. Herinneren jullie die nog? Ja nog? Oké, de verleden tijd is tabata. En dan hebben we gezien dat er 1 geluid voor vandaag en het wordt 2 geluiden voor gisteren. Ja, want onze taal heeft 1 geluid voor vandaag en 2 geluiden voor gisteren. Dat zullen we met de volgende werkwoorden ook zien van de woorden. Ter herhaling even herinneren, me, onderstreept, volledige werkwoorden worden bevestigende zinnen. En min, mooi die N laten horen, dat is de ontkenning van de persoonlijke voornaamwoorden die neus achter het persoonlijk voornaamwoord staat. Nee, no. En de voltijd verleden tijd staat ook. Die wordt ook afgekort. Die kommetje staat eigenlijk hier. Dat zullen we ook in de volgende les na deze ta zien. Oké, daar gaan we dan. Hetzelfde wat we met ta gedaan hebben, doen we nou met tata. Let's go. Ik was op Aruba. Mi tata na Aruba. Ik was niet op Curaçao. Min tata na Curaçao. Repeti después de mí betekent herhaal na mij. Ja, waar Kas en Spool staan, daar horen natuurlijk Aruba, Bonaire, Hongkong. Noem maar de plaatsen waar je wilt zijn, schat. Aanduiding plaatselijk, je staat buiten bij de plaats. Als je binnen een plaats staat, dan moet je din gebruiken. En als je bij iemand staat daarnaast, dan mag je circa. Ik was op Bonaire. Ik was niet op Curaçao. Ik was niet op school. Ik was thuis. Ik was in de badkamer. Ik was niet in de badkamer. Ik was bij Piet. Nou zet jij even waar je wilt zijn, bij wie? Ik was bij... Je vult het in, hè? Goed zo. Ik was bij... Goed zo. Ik was in de... wc, binnenshuis, kamer, huiskamer, keuken. Je kan ook Nederlandse woordjes hier zetten, gewoon eventjes. Dat is niet zo belangrijk. Het is weer dat je weet het verschil tussen ding, onder een dak en na, plaatselijk buiten staan. Ding kan ook betekenen in de koffie, ding koffie, in de wc, ding wc en in de auto, ding auto. Zie je? Alles wat een dak heeft toch binnen in een gesloten ruimte zit. Ook ding, ijskast. Frigidaire, de merken, de eerste ijskast die hier op Curaçao kwam. Ding frigidaire, ja die polaatjes bijvoorbeeld. Mijn polaatje staat in de, was staat hij. Hij was. Als hij staat in de frigidaire, dan ta, ding frigidaire. Als hij was in de frigidaire, ta, ding frigidaire. Heb je me nou door? Alleen maar 1 voorbeeldje, dan ben je klaar. We doen hetzelfde bij jij, daar gaat hij dan. Jij was thuis. Bo. Tata nakas. Herhaal naar mij. Jij was thuis. Ja, je mag ook zeggen bo tabata nakas. Maar ik zeg je eerlijk, ga voor tata. Het gaat veel vlugger, het gaat veel makkelijker. En een klankentaal probeert met zo weinig mogelijk klanken het meeste te doen. Dus don't break your head. Wees een kind van 6 jaar. Die doet het toch ook. Die apna, apmijna. Jij was in de wc. Praat met mij. Jij
was op Curaçao. Jij was niet, één geluid voor enkelvoud. Min was ik, dit is bon en dan krijg je hij. Allemaal één geluid. Jij was niet bij mij, kan ook. Bon, tata, circa wie? Bij ik toch? Dat was toch mij? Daar heb je hem. Mee erachter plakken, man. Kom op. Jij was niet bij mij. Bon, tata, circa, me. Bij die mensen zet je ik, mij, me en jij. Hij of zij. Oké. Jij was niet in Curaçao of op Curaçao. Jij niet. Bon, tata, na Curaçao. Jij was in de badkamer. Juist. Je was niet bij mij. Je weet dat ik mij ben. Niet. Jij niet. Ik, me. Juist. Goed zo. Hé, we hebben ook hij, hè. Daar komt hij. Hij is ook niet in de badkamer. Hij was ook niet in de badkamer. Hij niet. Eén geluid. Dit is de uitspraak weer. Die vind je altijd eronder. Was niet in de badkamer. Hij was op Curaçao. Bon. Hij was thuis. Hij was bij Piet. Goed zo, laten we het even met wij proberen, man. Gaat goed hoor, leuk, leuk, leuk. Wij zijn op Curaçao. Wij waren op Curaçao. Even wakker worden hoor, kijk of jullie wakker zijn. Ah, we zijn op Curaçao, dat weten we toch ook. Hoe doen we dat nou weer? Ja toch, Nosta. Titititi. Na Curaçao, leuk joh. Ja, we waren op Curaçao. Blijf even bij ons doeleinde. Wij waren op Curaçao. Nos. Juist. We waren niet op Aruba. Nou krijg je wel twee geluiden. Zo uitgesproken, wel los schrijven. En dan kom je achter de N van nee. We waren niet op Bonaire. We waren op Aruba. En we waren bij Piet. Wij waren bij jou. Tweede persoon, weet je nog wat het is? Ja, jij, jou. Kom op. Ja. Ah, indien je het vergeten had. Ja, jij was, dus bo. We waren bij jou, nos, tata, circa, bo. Oké, hobbyboom. Nou, jullie gaan we gewoon weer eventjes door hoor. Ja, proberen. Je hebt het kaartje voor je neus. Je kan gewoon als je wilt weer een keertje er doorheen gaan, hè. En zelf beginnen nou eigen plaatsen hier te plaatsen waar die kast en school staan. Kan je veranderen waar je wilt zijn. Koffie en wc in waar je het wilt stoppen. En bij mensen. We kunnen ook dichtbij plaatsen doen. Laten we dat even proberen met jullie. Jullie waren dicht bij de botica. En de botica hier. Goed zo. Jullie waren niet dicht bij mij. Posnan, twee geluidjes, meervoud, twee geluidjes. Tata, cerca mi. Jullie waren bij Piet. Juist. Jullie waren niet in de keuken. Posnan, tata, ding kusina. Jullie waren in de badkamer. Posnan, tata, ding wc. Waren jullie in de badkamer? Waren jullie bij Piet?
Goed zo. Waren jullie op Aruba? Bon. Waren jullie op airport? Goed zo. Waren jullie niet op kantoor? Jullie waren op kantoor. Jullie waren op school. Ja, oké, we hebben nog één persoon te doen. Hè. Kijk, het is de hele tijd hetzelfde. Ik hoop dat jullie nou weer die 2 lessen wel goed achter op de rug hebben. Als jullie vaak genoeg hiernaar hebben geluisterd zelfs, gaat het naar binnen. Ze en hun. Ze waren thuis. Ze waren niet op school. Ze waren in de badkamer. Ze waren niet op school. Uitspraak. Nan-un. Nan-un tata na school. Ze waren bij Piet. Ze waren in de badkamer. Waren ze in de badkamer? Waren ze niet op kantoor? Waren ze niet bij Piet? Nou, dames en heren, dat was het. Heel leuk, hè? 1 geluid voor vandaag. Ta, 2 geluiden voor gisteren. Ta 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 ta. Beethoven, muziek. Canta, canta. Zingen, ja ja. Zingen, ze zingen. Nan, ta, toch? Vandaag, ze waren aan het zingen. Nan, ta, ta. Voor gisteren. Ja, mijn taal is heel peculiair. Ik vind hem toch spiritueel. Want tata betekent ook papa. Ja, toch? En volgende keer wordt het ma. Ben je daar? Met mama. Ayo, mitawagos nang hoor. Ik zie jullie. Have a nice day.